Dit is Nyon Sufu Sranang. Ordening goudsector laat te lang op zich wachten, aldus Asabina. Caseco-icoon Steven Maaien vereerd met staatsonderscheiding. Juspol-minister Monorad vindt het wenselijk dat alle politieambtenaren hun naam op hun borst hebben staan. Dikan zegt sorry namens BEP voor helpen goedkeuren, nieuwe salarissen, PG en rechters. Organisatie voor bus- en boothouders voelt zich gepakt door uitblijven betalingen. Regering bespaart ruim 300 miljoen SRD door stopzetting salarissen 2120 ambtenaren. Melvin Pinas door Juspol minister voorgedragen als korpschef. Drones moeten illegale mijnbouw en inkomstenverlies tegengaan. President lanceert platform om kwetsbare Surinamers naar werk en ondernemerschap te leiden. Gerda Havertong gedecoreerd voor inzet dementiezorg. President-commissaris Tas laat huurgelden storten op persoonlijke rekening. Politie gaat optreden tegen makers AI-video's van president Simons. Miljoenencontracten bij SZF mogelijk niet volgens statuten afgesloten. Asra vraagt aan de regering, treedt op tegen KLM. Nita Amoida benoemd tot nieuwe directeur M. Iglis. NPS verliest mogelijk ambassadeurschap Marokko aan coalitiepartner. Minister B. distancieert zich van miljoenen salarissen binnen rechterlijke macht. DNA eist duidelijkheid over uitvoerbaarheid, hervorming en rechterlijke macht. OM geeft ambtenaren 6 maanden extra om vermogensverklaring in te dienen. Brandstof en wapens aangetroffen bij illegale landingsbaan en onderzeeër. Witru Sranang zet nationale waarden op agenda. Brede steun voor heldere identiteit en meer eenheid. Politieapparaat onder zware druk. Tekorten aan manschappen en middelen hinderen veiligheidszorg. Parlementariër Ronia Sabina vindt dat de ordening van de goudsector in Suriname te lang op zich laat wachten. Hij benadrukt dat de overheid snel moet beginnen met het structureren van deze belangrijke sector vanwege de omvang en impact ervan. Asabina wijst op problemen zoals milieuschade, onveiligheid, illegaliteit, kinderarbeid en belastingverliezen. Hij pleit voor overleg met belangrijke spelers zoals Rosebel Gold Mines en Newmont om meer betrokkenheid en stabiliteit te creëren. Volgens hem moeten de negatieve effecten door toezicht en handhaving verminderd worden en kan staatsolie ook een rol spelen in het verbeteren van de situatie. Steven Maaien van Sabaku, een Caseco-legende, is vereerd met de staatsonderscheiding Ridder in de Ereorde van de Palm. Hij beschouwt dit als een erkenning voor zijn werk en samenwerking met anderen. De onderscheiding markeert 50 jaar onafhankelijkheid van Suriname en motiveert hem om zich in de toekomst te blijven inzetten. Minister Harish Monorad van Justitie en Politie wil dat alle politieambtenaren een naamplaatje op hun uniform hebben voor betere identificatie. Hij merkt op dat de huidige wet aanpassing nodig heeft, omdat het nu niet altijd verplicht is zich te identificeren. Daarnaast zijn nieuwe politieuniformen geïntroduceerd met de hoop dat deze tegen april of mei in Suriname beschikbaar zijn voor distributie. Edgar Dikan biedt namens de partij BEP zijn excuses aan voor het stemmen in de DNA voor de goedkeuring van 3 wetten die de financiën van de overheid regelen. Recent bleek dat de procureur-generaal meer dan 1 miljoen SRD per maand verdient en rechters enkele honderdduizenden SRD. Dikan zegt dat de intentie van de partij was dat het nieuwe systeem financieel voordelig zou zijn, maar dat dit niet zo is uitgepakt. De BEP voelt zich nu verplicht deze fout te herstellen. De Organisatie voor Bus- en Boothouders Suriname, OBBS, is ontevreden met de regering omdat niet alle beloofde betalingen zijn gedaan. Laatste week stopten ze het werk niet, maar nu zijn de betalingen voor december en januari weer niet gedaan. OBBS-topman Wayne Telgt zegt dat als de betalingen niet vandaag, 20 februari binnenkomen, ze maandag 23 februari 2026 het werk zullen neerleggen. Deze strijd begon al onder de vorige regering. Daar hebben we ergens in februari, maart een prikactie moeten voeren om wat zaken los te krijgen. Alvast aan tafel te gaan. En daar waren een lijst van eisen. Onder deze regering hebben we dus in de grote vakantie, nog voor de start van het nieuwe schooljaar,
ook weer aan de bel getrokken. We zijn toen aan tafel gegaan. We hebben daar iets bereikt waarbij we dus een overeenkomst hebben getekend. En in grote lijnen komt erop neer dat die overeenkomst niet is nagekomen maanden na dato. We hebben toen gevraagd om een tariefaanpassing. Het laagste tarief waarvoor een busrit was 713, dacht ik, SRD per traject. Niet alleen tariefsaanpassing, maar we willen praten over modellen, hoe te komen tot een betere import van onderdelen, banden. We willen gaan praten over de tarieven, we willen gaan praten over hoe contracten tussen bushouders en boothouders lopen. Er zijn een aantal zaken die wij hebben gevraagd. Wij hebben gevraagd, laat ons alvast wat krijgen, en dat hebben we gevraagd, 300 SRD nominaal, 300 SRD per traject per dag. En dat maakt dus dat we alvast de mensen met het laagste tarief zouden optrekken, zodat de man kan beginnen demonstratie. De regering heeft toen een tegenvoorstel gedaan van 10% over de gehele linie. En wij hebben dus dat van de tafel geveegd, omdat wij, die regering, hebben gewezen erop dat eigenlijk ons voorstel de regering minder kost. En een van de afspraken was, in de overeenkomst die is getekend met onderwijs, is, we gaan die 300 per 1 oktober, gaat dat in. In november, we kiezen suppletie van oktober. In december, we kiezen suppletie voor november. In januari, we kiezen ook toe als suppletie. En in februari, ama etrong onderdeel voor een reguliere betaling. Dat is dus afgesproken. En ook is afgesproken dat al in december, begin december, nee, oktober schreef, zouden wij met een consultant die is aangetrokken, of die al werkte onder mevrouw Levens en die aan de kant is gezet onder minister Ori, die consultant zou weer erbij komen om daadwerkelijk die calculatie van hoe bereken je dat ding, hoe afschrijving, noem maar op, etc. om te komen tot juist de tarieven. Maar terwijl we doen dat, we beginnen païdisch. Die gelden zijn niet betaald. De consultant is niet aangetrokken. De suppletie heeft geen voortgang gevonden. En we zijn dus structureel slachtoffer van late betalingen. De 14e, 15e, 16e van de maand. Dan pas we show over de vorige maand. We leven in februari, dus nu hebben we wel besloten aan de regering een ultimatum te stellen. We gaan tot vrijdag. Vrijdag moet het geld dus op onze rekening zijn. Kijk, een van de redenen waarom wij zo lang wachten en geen actie ondernemen, is omdat er gestookt wordt. Er wordt flink gestookt in die ontevreden bonden, ontevreden mensen, ontevreden bushouders en boothouders. Ja, luko lang we wachten bij de regering nepai taparoko. Iedereen zou ervan uitgaan dat het mogelijk vanuit de oppositie komt of buitenparlementair. Er wordt vanuit de regeringspartijen wordt er gestookt richting de leden. Laat die regeringspartijen intern gaan kijken wie er baat bij heeft dat deze regering mogelijk geen succes heeft of wie rommel wil in het land. En het is erg dat die terechte ontevredenheid van bushouders en boothouders, omdat ze lang wachten op hun geld, lang rijden voor slechte tarieven, dat die misbruikt wil worden om rommel te creëren in het land. En ik word een beetje boos, omdat dit is waarmee we moeten dealen, terwijl de regering ons kan helpen om geen extra druk te ervaren van kwaadwillenden, door gewoon zich te houden aan die overeenkomst. Hij heeft geen antwoorden van de regering gekregen. Een brief met hun dreiging is al gestuurd naar het ministerie van Onderwijs. Telgt zegt dat ze niet langer hun diensten kunnen garanderen zonder betaling. Zondag 22 februari is bekend geworden dat de leden van de organisatie van bus- en boothouders in Suriname, OBBS, hun actie hebben stopgezet. De overheid heeft alle achterstallige betalingen overgemaakt naar de Surinaamse Postspaarbank. Het duurt nog ongeveer 2 dagen voordat de bus- en boothouders het geld op hun rekening krijgen. Voorzitter Wayne Telgt had eerder gedreigd om de diensten aan de overheid stil te leggen. Nu het geld is overgemaakt, zullen de diensten normaal worden voortgezet. Telgt reageerde ook op dreigende berichten over kortingen op het geld van leden. De situatie in het binnenland is gespannen door illegale mijnbouw, zegt parlementariër Ronnie Azabina.
de situatie in het binnenland op dit moment is explosief. Ja, het is explosief, want wat men in feite in Paramaribo niet weet, is dat het gros van de binnenlandbewoners dat aan goudwinning doet, behoort tot de groep van titellozen. Ze hebben geen en een concessie. Als de overheid het besluit zou nemen om toe te zien op stringente toezicht op handhaving, dan zijn ze bij de afgelogeerd. Dat allemaal moet stoppen ook. Toch? Dus je hebt een hele scheefgroei in de bouwsector. En de man sa Europa go to, en de man dat hij naar de eigenaar voor de concessie op papier. Ze zijn geen concessionaris in belangrijke mate. Toch? Dus, maar wat er moet gebeuren als de overheid de bouwsector wil ordenen, dan kan ik je zeggen, al bij de eerste selectie, om te zien op welke wijze en welke mate men zich houdt aan de concessievoorwaarden, dan hoeft de concessie de man trekt in. Want boevoerman aan die concessie, de man is sap de concessie. Weet je wat men doet in grote getalen? Men speculeert. Men schrijft concessies en men zet andere derde in voor ook op de concessie de mij toucheren money. Dus maar zij ook schrijven, de man dat nog op papier. Maar wat we zien dat in grote getalen, dat wordt toegestaan en gedoe. En die hele keten van de kleinschalige bouwsector, het is een hele levende keten te Umema in Yang tot in de top, in de hoogste regionen. Weet je dat de man als een organiseren aan de orde. Hij pleit voor erkenning van grondenrechten en ondersteunt minister Michela Huurs overleg met Nieuw Koffiekamp om problemen op te lossen. De politie heeft recent mensen uit het gebied gehaald. Er zijn veel concessionarissen die niet zelf werken op hun concessie, maar die onderverhuren. Dat is tegen de voorwaarden in, aldus Asabina. De regering van Suriname zal jaarlijks meer dan 300 miljoen Surinaamse dollar besparen door de salarissen van 2120 ambtenaren stop te zetten, omdat zij zich niet hebben geregistreerd tijdens de verplichte registratie. Minister Marinus B. van Binnenlandse Zaken meldde dat slechts 39 van de 2159 betrokken ambtenaren gebruik maakten van de laatste registratiekans. U weet, we hadden ongeveer 2159 mensen opgeroepen om zich te komen registreren, omdat die groep bij de eerste 2 registratieronden niet waren komen opdagen. Dus we hebben toen gezegd, je krijgt een laatste kans. Maar helaas, van die groep van 2059 hebben we 39 gehad. Dus het betekent dat we meer dan 2100 mensen en 20, als ik correct heb gerekend, hun salarissen nu gaan blokkeren. En dat traject inzetten om ze uit die overheidsdienst te halen. Want het betekent dat deze mensen jarenlang niet hebben gewerkt, maar elke maand braaf een salaris toucheert. En wij zeggen, wie niet werkt, gaan we niet betalen. Dus dat traject gaan we nu inzetten en we hopen dat heel snel af te kunnen ronden, want het betekent dat we een gemiddeld minimaal een besparing van 300 miljoen gaan hebben. Ja, want als je een gemiddelde salaris van tussen 10.000 en 15.000 per maand aan deze mensen betaalt, komen we dan op minimaal 300 miljoen. En dat scheelt wel wat, ja. Ja, om onze staatsbegroting zo onnodig te belasten. En onze informatie, dat veel van deze mensen in het buitenland wonen. En daarom hebben we gezegd aan het begin, we gaan die registratie niet online doen. Ja? En straks gaan we verder kijken. Ja? Want je hebt ook een groep die online had geregistreerd. We gaan die mensen hun namen matchen met onze bestand bij CBB. Want als u ook in het buitenland woont, gaan we u ook blokkeren. Ja? Kijk, wat is de bedoeling? Dit moet je in een breder context plaatsen. Wanneer we praten over onze ambtenaren verdienen weinig, maar als we onnodig zoveel mensen betalen, dan kunnen we zij die werken niet beter belonen. Ja, dus dat is het traject dat we hebben uitgezet
om zij die inderdaad werken in de toekomst beter te gaan belonen. De dienst executie strafvonnissen van het Openbaar Ministerie, OM, gaat nu ook actief straffen uitvoeren in verschillende strafzaken, naast verkeerszaken en arbeidswetovertredingen. Dit omvat zaken zoals overtreding van de rijwet, diefstal en oplichting. Veroordeelden worden opgespoord om hun straf uit te zitten, een boete te betalen of beide. Als betaling uitblijft, kan de veroordeelde worden vastgezet. Het OM benadrukt dat straffen niet vrijblijvend zijn en dat dit bijdraagt aan rechtszekerheid. De dienst is te vinden op het politiebureau Latour, kamer 4. Melvin Pinas is voorgedragen door minister Harish Monoraat om definitief korpschef te worden bij het Korps Politie Suriname, startend in augustus 2025. Monoraat heeft geen bezwaar tegen de benoeming en de president heeft hem gevraagd de benodigde documenten klaar te maken. Pinas is momenteel waarnemend korpschef na de ontheffing van Brian Isaacs. In juli 2025 zei ABOP-leider Ronnie Brunswijk dat hij het vicepresidentschap aan Gregory Rusland heeft gegund, maar dat de ABOP in ruil daarvoor als compensatie personen voor andere sleutelposities, zoals bij het Directoraat Nationale Veiligheid, DNV, en de korpschef mag voordragen. De regering overweegt het gebruik van drones voor luchtmonitoring om illegale activiteiten in de mijnbouwsector aan te pakken. Het ministerie van Natuurlijke Hulpbronnen heeft een internationale aanbesteding geopend voor 3 drones en kadasterapparatuur met financiering van de Wereldbank. Deze maatregel is een antwoord op zorgen over illegale goudwinning en het verlies van staatsinkomsten. De drones worden uitgerust met lidar-sensoren en magnetometers voor efficiënter toezicht en zullen de afhankelijkheid van veldbezoeken verminderen. Bedrijven kunnen bieden tot 9 maart 2026. Met de lancering van het Suriname Labour Intelligence Platform, SLIP, wil de regering kwetsbare groepen ondersteunen met vaktraining en begeleiding naar werk en ondernemerschap. President Jennifer Siemens heeft het platform gelanceerd om bestaande programma's beter af te stemmen en de doorstroming naar werk te verbeteren. SLIP richt zich op vak- en technische vaardigheden en bijzondere aandacht gaat naar vrouwen zonder kinderopvang en risicojongeren. Het platform zal landelijk opereren en informatie is te vinden op slip.gov.sr. Gerda Lente-Havertong is door de staat Suriname onderscheiden met de commandeur in de ereorde van de Gele Ster, de hoogste onderscheiding van Suriname. Deze eer werd haar verleend door president Jennifer Siemens en op 16 februari 2026 opgespeld door ambassadeur Ricardo Panca in Nederland. De onderscheiding is een erkenning voor haar inzet voor mensen met dementie, die begon met de oprichting van Stichting Wiesje meer dan 26 jaar geleden. Zij heeft een dagcentrum, woonunits en een kenniscentrum gerealiseerd. In 2025 werd het woonzorgcentrum Wiesje geopend. En ondanks financiële uitdagingen blijft de organisatie een belangrijke rol spelen in dementiezorg in Suriname. De president-commissaris van de Telecommunicatieautoriteit Suriname, TAS, Donaghy Malone, heeft huurgelden voor een vergaderruimte overgemaakt op een rekening die eerst op zijn naam stond, wat vragen oproept over belangenverstrengeling. TAS-directeur Wendy Yap Ajo vraagt om financiële afwikkeling van openstaande posten voordat het boekjaar 2025 kan worden afgesloten. Daarnaast moet nog €950 van een dienstreis naar Baku worden verantwoord en zijn er annuleringkosten van ruim €9.000 voor een geannuleerde reis naar Barcelona voor MWC 26. Ook een verzoek voor een voertuig is niet rechtsgeldig. De directeur vraagt Malone om binnen 14 dagen de financiële verplichtingen af te handelen en spreekt van een bestuurlijke impasse. De brief is ook naar de president en minister gestuurd. De communicatiedienst Suriname heeft in een persbericht aangegeven dat het maken en verspreiden van valse video's met president Jennifer Siemens strafbaar is.
Er circuleren veel filmpjes op sociale media die de indruk wekken dat de president zich rechtstreeks tot de bevolking richt, terwijl de inhoud niet waar is. Het kabinet van de president heeft zich van deze video's gedistanceerd en benadrukt dat uitspraken aan haar worden toegeschreven die niet gedaan zijn. De politie beschrijft deze video's als AI-gegenereerd materiaal en roept de samenleving op te stoppen met het maken van zulke video's die misleidend en opruiend zijn. Makers en verspreiders kunnen vervolgd worden. Rudrakant Umrau, de directeur van de Stichting Staatsziekenfonds, SZF, staat onder druk vanwege mogelijke onregelmatigheden in contracten die miljoenen waard zijn. Er zijn berichten over een intern onderzoek naar hoe deze overeenkomsten zijn gesloten en of de juiste procedures zijn gevolgd. Het is nog niet duidelijk welke statuten mogelijk zijn geschonden en het bestuur van het SZF heeft de beschuldigingen niet bevestigd. Na het onderzoek kan Umrau zijn zienswijze geven. Het is verstandig te wachten op de resultaten van het onderzoek voordat er oordelen worden gevormd. Minister André Mizikaba van Volksgezondheid, Welzijn en Arbeid bevestigt dat er een onderzoek loopt naar het functioneren van SZF-directeur Rudrakant Umrau. De directeur is gevraagd tijdelijk verlof op te nemen om een onafhankelijk onderzoek mogelijk te maken. De minister noemde dat signalen van het nieuwe bestuur van het Staatsziekenfonds aanleiding gaven voor dit onderzoek. Er zijn zorgen over mogelijk handelen buiten de regels. Details over deze signalen worden nog niet verstrekt. Het ministerie belooft later meer informatie over de voortgang en uitkomsten van het onderzoek. Mizikaba vraagt om geduld en benadrukt dat transparantie belangrijk is. De Associatie van Surinaamse Reisagenten ASRA maakt zich zorgen over de acties van KLM tegen Surinaamse reisagenten. KLM heeft een rechtszaak aangespannen tegen de staat Suriname, wat volgens ASRA de toerismesector schaadt en lokale reisagenten en de economie in gevaar brengt. De zaak draait om een staatsbesluit uit 2007 dat IATA-reisagenten recht op een bruto-provisie van 6% geeft. ASRA zegt dat KLM probeert dit besluit te ondermijnen en dat dit leidt tot oneerlijke concurrentie. De organisatie roept de regering op om het staatsbesluit te verdedigen en pleit voor eerlijke handelspraktijken. De Vereniging van Artsen, VRA, in Suriname blijft in beraad totdat hun vertegenwoordiger in het bestuur van de stichting RGD wordt opgenomen. Sinds november 2025 vragen zij om vertegenwoordiging, maar deze is tot nu toe niet toegewezen. Op 18 februari 2026 ontving de VRA een uitnodiging voor overleg van de minister, maar ze distantiëren zich van het onderwerp. Polyklinieken blijven voorlopig gesloten en spoedgevallen moeten naar de spoedeisende hulp. De VRA is bereid tot overleg, maar alleen over relevante zaken. Nita Amoida is benoemd tot de nieuwe directeur van het managementinstituut CLIS, MI-CLIS. Ze heeft veel ervaring in het onderwijs en heeft een Master in Education and Research for Sustainable Development behaald. Amoida is momenteel opleidingsmanager en parttime docent en heeft een achtergrond in economie en politiek. Haar aanstelling moet bijdragen aan de professionalisering van MI-CLIS. Minister Stephen Tsang van Openbare Werken en Ruimtelijke Ordening in Suriname weet niet of hij deze week minister af is, ondanks beweringen van vakbondsleider Donovan Greb. Greb heeft gehoord dat Tsang binnenkort weggaat en zegt dat Tsang het ministerie niet kan aansturen. De relatie tussen Tsang en Greb is moeizaam en er is eerder ook gesproken over rancune van Tsang tegen Greb. Het vonnis van de kantonrechter houdt in dat de 52 personen die kort voor de regeringswisseling bij het directoraat Openbaar Groen in dienst zijn genomen en na de regeringswisseling zijn bedankt en moeten worden uitbetaald. Tsang bevestigt dat de betalingen geregeld worden, maar kan deze mensen niet opnieuw in dienst nemen. Tijdens het partijcongres van de Nationale Partij Suriname, NPS, werd gesproken over het invullen van functies. Nou, we hebben dus dat ook in grote lijnen aangegeven en
Wat ik denk dat wij gaan doen is dat wij toch wel in de komende periode gaan presenteren waar de NPS participeert binnen verschillende raden en wie de NPS-vertegenwoordigers zijn. Aan de orde is geweest wel de invulling van de centrale bank. Dat wordt ingevuld door de heer Gersi als president-commissaris en de heer Stefano Tjangahing vanuit de NPS. En bij de universiteit zien we dat we hebben mevrouw Ferry Asin. Die is nu de voorzitter van het universiteitsbestuur. En binnenkort zal dat ondersteund worden, enige vanuit de NPS, door de heer Patrick Peneu. Omdat wij dus wel vanuit de NPS duidelijk iemand wilden hebben vanuit het bedrijfsleven. Omdat wij vinden dat het bedrijfsleven een belangrijke rol natuurlijk gaat spelen in de komende jaren. En we willen hebben dat het bedrijfsleven dus haar gezicht in ieder geval moet kunnen terugvinden in het gebeuren binnen de universiteit. En de heer Peneu is dus de directeur van Surmac. En wij hebben dan wel de toestemming gehad om hem te plaatsen binnen het bestuur van de universiteit voor de komende jaren. Dat zijn dus een aantal zaken die gepresenteerd zijn, maar de hele lijst met al de vertegenwoordigers in de verschillende commissies en raden, dat zullen we op korte termijn wel presenteren aan de leden. De samenleving is geschokt over de hoge salarissen binnen de rechterlijke macht. Vooral het netto-salaris van de procureur-generaal van ruim 1 miljoen Surinaamse dollar, dat bijna 5 keer hoger is dan dat van de president. Ook andere hoge functionarissen verdienen veel, zoals de president van het Hof van Justitie met meer dan 600.000 Surinaamse dollar. Minister Marinus B. neemt afstand van de salarisregeling en zegt geen betrokkenheid te hebben gehad bij de bedragen. De basis voor deze salarisverhogingen werd gelegd op 5 juli 2025. Het besluit dateert uit een wet die onder zijn voorzitterschap is goedgekeurd, maar waarmee hij voor de uitvoering heeft gestemd. B. legt de verwarring over zijn rol uit, waarbij hij benadrukt dat de minister van Financiën en de president van het Hof verantwoordelijk zijn voor de uitvoering. Die discussie, want ik denk de Ware Tijd heeft een bericht geschreven alsof meneer B. afstand doet van wetten die onder zijn periode is aangenomen. Totaal misplaatst. Die discussie ging om de publicatie van die resolutie. En natuurlijk de minister, de naam van de minister van Binnenlandse Zaken staat eronder. Mensen gaan ervan uit dat die resolutie dan getekend wordt door de minister van Binnenlandse Zaken. Dus ik heb toen Nita, Starnieuws en Gerald DTV gebeld van nee. Dat is niet de correcte weergave. Die resolutie, een resolutie wordt getekend door de president. Ja? En ik heb zelf die moederresolutie voor ze gestuurd om ze te overtuigen dat dat de correcte werkwijze is. Dus het ging niet om die inhoudelijke van die wetten. Het ging om de resolutie die gepubliceerd is. En elke resolutie die nu gepubliceerd gaat worden, ja, via een staatsblad, daar gaat je de naam van de minister van Binnenlandse Zaken zien. Maar niet dat hij het tekent. Een resolutie is een aangelegenheid van de president. En die resolutie is getekend door de gewezen president, meneer Santoki. Want de datum was, ik denk, 14 juli. Dus voor aantreden van de nieuwe regering. Maar het is gepubliceerd daarna. En want je kan het dan niet aangeven van wie was minister Landvreugd, dan zou zijn naam daar. Nee, het moet de huidige minister zijn. Maar dat is gewoon een administratieve afhandeling. Oké. Maar met betrekking tot de wet, ik zeg, we hebben 107 wetten aangenomen onder mijn voorzitterschap. Wetten zijn niet 100% correct. Als er geconstateerd is dat zaken fout zijn, dan moeten we ze weer op die operatietafel zetten en corrigeren. Want de intentie was van de initiatiefnemer, en zo hebben ze het gepresenteerd aan het parlement. Niemand verdient meer dan de president. En dat bedoelde men met die synchronisatie. Van luister, de president verdient dit,
Of president 95%, PG 90%, voorzitter 85%. Dus als er onvolkomenheden zijn waar we zien dat bedragen waarvan je zou schrikken. En ik moet nog die wet gaan bestuderen of als dat inderdaad is opgenomen. Ja? Of als het spitsvondigheden zijn om te komen tot die bedragen, terwijl dat niet de intentie was, dan moeten we het corrigeren. Nodig partijen uit. En laten we erover praten van dit kan niet, dit is absurd. Advocaat Serena Esset vindt dat het parlement beter moet letten op de gevolgen van nieuwe wetten. Ze noemt het hoge salaris van procureur-generaal Garcia Paraxing, dat meer dan 1 miljoen SRD per maand bedraagt. Een voorbeeld van een probleem door slecht wetgeving. Esset zegt dat de Nationale Assemblée verantwoordelijk is omdat het salaris in een wet is vastgelegd. Wetten moeten grondig onderzocht worden voordat ze worden aangenomen. Esset vraagt ook om een beter onderzoek naar nieuwe voorstellen. De Nationale Assemblée, DNA, bespreekt nu de hervorming van de rechterlijke macht. Parlementariërs vragen om meer details die nog niet zijn gegeven. De partijen ABOP en NPS willen zorgen over de haalbaarheid van een derde rechtsinstantie. Minister Monorat van Justitie verklaart dat de regering het initiatiefrecht van het parlement respecteert en geen antwoorden geeft op specifieke vragen. Er zijn plannen om het voorstel aan te passen, mogelijk door het aantal procureurs-generaal te herzien. Oppositielid Matuira en coalitielid Paviro Reggio vragen om garanties en een duidelijke visie van de regering. Het Openbaar Ministerie in Suriname geeft publieke functionarissen 6 extra maanden om hun verklaring van inkomen en vermogen in te dienen. Dit is omdat de wet nog in de beginfase zit. Functionarissen krijgen een officiële waarschuwing om hun documenten op orde te maken. Na 6 maanden kan er een strafrechtelijk onderzoek volgen. De regeling begon op 16 februari 2026 en duurt 6 maanden, waarna er een evaluatie komt. VHP-assembleelid Mahinder Yogi heeft de regering onder president Jennifer Simmons bekritiseerd vanwege het ontbreken van een duidelijk beleidsplan. Hij zegt dat de nadruk te veel ligt op woorden en personele veranderingen en dat de regering te veel vertrouwt op verwachte inkomsten rond 2028. Yogi wijst erop dat Simmons geen concrete plannen heeft gepresenteerd en noemt sociale maatregelen, zoals een uitkering van 1000 SRD rond oud en nieuw, niet duurzaam. Hij waarschuwt dat zulke korte termijn oplossingen geen blijvende impact hebben op armoede. Yogi uit ook zorgen over het leiderschap van Simmons en diverse sectoren, waaronder de goudsector. Hij vergelijkt de huidige regering met de prestaties van de voormalige regering Santokhi, die volgens hem de basis heeft gelegd voor herstel. De oppositie zal de regering scherp in de gaten houden. VHP-parlementariër Aziz Kumar Gayadin wijst op tekortkomingen in recent goedgekeurde wetten die de salarissen in Suriname verhoogden. Hij stelt dat de rechterlijke macht beter moet verdienen, maar ook leerkrachten, verpleegkundigen en politieagenten verdienen een hoger salaris. Gayadin roept op tot samenwerking tussen parlement en regering voor rechtvaardige oplossingen en een eerlijke Suriname. Op 15 februari 2026 zijn 8 vaten vliegtuigbrandstof en wapens gevonden. Een verdachte van Venezolaanse nationaliteit, betrokken bij de bouw van een onderzeeër, is gearresteerd. Op 16 februari zijn 2 Surinaamse broers opgepakt met 1 illegaal vuurwapen en 14 vaten afgas. In totaal zijn 9 personen aangehouden. Het onderzoek loopt door. Stichting Witru Sranang organiseerde op 13 februari een dialoogsessie in Ashuria High Rise om te bespreken of het nuttig is om Surinaamse nationale waarden beter te formuleren en te promoten. De bijeenkomst trok een diverse groep deelnemers, waaronder politieke vertegenwoordigers, sociale organisaties, studenten en de minister van Onderwijs, Wetenschappen en Cultuur.
Bestuurslid Jean-Pierre Polane sprak over de waarde van nationale waarden in andere landen, zoals Singapore en Bhutan. Deelnemers vonden een betere definitie en communicatie van nationale waarden belangrijk voor een sterkere eenheid en trots in Suriname. Er werd gesuggereerd om een brede nationale dialoog en enquêtes te organiseren voor meer betrokkenheid. Het initiatief kreeg veel steun van deelnemers. De regering van Suriname heeft maatregelen genomen om de goudsector te versterken. Het royalty-tarief voor kleinere goudmijnen en exploitatiebouwmaterialen wordt verlaagd van 4,5% naar 3,5% voor 6 maanden. Dit moet transparantie bevorderen en illegale activiteiten tegengaan. De maatregelen zijn ook bedoeld om de internationale reserves van de centrale bank te verhogen. Het Korps Politie Suriname, KPS, staat onder druk door een tekort aan personeel en middelen. Minister Haris Monorad zei dat er 5000 agenten nodig zijn, maar er zijn momenteel minder dan 2800 actief. Momenteel hebben we 2773 politiemensen. We willen naar 5000 gaan. Dat is eigenlijk nodig om in de rust de veiligheid in Suriname in te richten. Mede gezien het feit dat Suriname over een uitgestrekt gebied, landgebied met bossen en ondoordringbare wegen beschikt. Dat is het eerste. Tweede ding is, mijn opleidingscapaciteit is maximaal 300 per jaar. Die moeten we upgraden. Ik hoop in 2027, 2028 3.500 politiemannen te hebben in mijn korps. En dan hebben we de situatie waarin er honderden mensen TB zijn gesteld, met name politiemannen, gevolgd door penitentiaire ambtenaren en dan aansluitend enkele brandweerlieden. En de BBS'er zelf, zou je kunnen zeggen dat een BBS'er TB is gesteld, maar die BBS'er zelf is opgeleid voor object- en subjectbeveiliging van vippers. Dus daar is het wel gerechtvaardigd als ze ter beschikking worden gesteld om die veiligheidsdiensten te leveren. Er is ooit een scheefgroei gaan ontstaan, dat ministers etc. Meenden om op politiemannen te mogen leunen. Maar dat had te maken met veiligheidsissues. En dat is zo gebleven en is een bestendig gebruik ontstaan. Aansluitend daar tegenover staat dat bepaalde afdelingen wel die TB-manschappen moeten krijgen. Als je het hebt bijvoorbeeld over de milieupolitie, dan wordt gecontroleerd omdat die opsporingsambtenaar bevoegd is om je te alle tijden staande te houden en te vragen, zei je doe. En ook bij LVV, wanneer we bepaalde dingen moeten controleren. U weet dat bij EZ heb je ook die speciale mensen die gaan om te checken als de schappen op de rekken vervallen spullen hebben of illegale producten hebben. Dat zijn meestal BAVP'ers met bijzondere opsporing belast. Maar daar kan ook zo nu en dan een politieman aan worden toegevoegd indien nodig. Wat ga ik specifiek doen? Wij hebben opdracht gehad van de president dat de ministers en etc. de politiemanschappen moeten afstaan en terug naar de dienst moeten sturen. Dat kan ook niet zo 1, 2, 3 gaan. Dat is een traject voor opgesteld. Omdat de mensen, sommigen zijn er 5 jaar erin, sommigen zijn al 15 jaar in TB-manschappen. Dus je zou ook moeten beoordelen. Kan zo iemand nog terug in politiedienst? Omdat het zou kunnen dat die affiniteit na 15 jaar minder is geworden met politietaken en politieuitvoeringscapaciteit. Dat is die setting die we gaan bewandelen. Maar het basisuitgangspunt is dat we zoveel mogelijk manschappen beschikbaar houden om de orde en veiligheid in Suriname te garanderen. Voor wat die opleiding betreft heb ik een consultant aangetrokken om ervoor te zorgen dat ik hopelijk binnen een jaar een raamwerk heb, zodat ik naar die opleiding kan om mijn opleidingscapaciteit ook te vergroten. En dat we misschien van 300 voorzichtig naar 350 of 400 kunnen gaan. En dan kijken we naar zaken als ruimte, meer docenten, uitvoeringscapaciteit om trainingen te verzorgen in Paramaribo, in het binnenland, zodat we meer politiemannen en vrouwen kunnen afleveren. Het salaris van de procureur-generaal, PG, van ongeveer 1,4 miljoen SRD per maand leidt tot veel discussie in de Nationale Assemblée, DNA. Dit hoge salaris is mogelijk gemaakt door een initiatiefwetsvoorstel van de vorige coalitie. Parlementariër Potini Atompai, NPS, vraagt de regering om uitleg over de beloningsstructuur, vooral omdat deze niet in verhouding lijkt te zijn tot andere functies, zoals die van griffiers. Voorzitter, de afgelopen dagen is de Republiek Suriname geconfronteerd met berichtgeving over beloningsstructuur van de rechterlijke macht. Voorzitter, indien het zo mag zijn, dan raken deze informatie de kernprincipes van onze democratische rechtsstaat
rechtsstatelijkheid, proportionaliteit, transparantie en begrotingsdiscipline. Voorzitter, op basis van deze informaties heb ik enkele concrete vragen voor de minister van Justitie en Politie. En die zijn: wat zijn de exacte individuele bruto salarissen van de verschillende functionarissen binnen de rechterlijke macht, uitgesplitst per functie en rang? Per welke datum zijn deze salarissen rechtsgeldig ingegaan? Wat is de totale maandelijkse budgettaire last van deze salarissen voor de staat Suriname? Voorzitter, wat is de cumulatieve financiële last van deze beloningsstructuur tot en met heden voor de staatskas van ons land? Wat waren de exacte salarissen voor deze verhogingen per functie, per schalen? Met welke percentage zijn deze salarissen verhoogd, voorzitter? Uitgesplitst per categorie en op basis van welke objectieve toetsbare begin. Voorzitter, als we praten over de salarissen, dan ben ik verplicht vragen te stellen over de salarissen van de griffiers. Omdat we geen rechtspraak kunnen hebben zonder griffiers. Met betrekking tot de griffiers heb ik enkele concrete vragen. Wat zijn de salarissen van griffiers, uitgesplitst per klasse? Is de verhouding tussen het laagste griffiersalaris en het laagste salaris binnen de rechterlijke macht? En wat is de verhouding tussen het hoogste salaris en het van een griffier en het hoogste salaris binnen de rechterlijke macht? Ik ga het hierbij houden, voorzitter, maar mijn vragen, ik heb nog enkele vragen. Dus ik wil u vragen als ik dit kan overhandigen aan u, om aan de minister te geven. En verder wil ik vragen dat we vandaag antwoord krijgen. Deze vragen mogen geen uitstel. Het is geen optie, maar het is dwingend. Dank u, voorzitter. Justitieminister Harish Monorad zegt dat informatie wordt verzameld om deze kwesties aan DNA voor te leggen. Minister Harish Monorad van Justitie en Politie heeft in de Nationale Assemblée voorgesteld dat alle inkomsten uit boetes volledig naar zijn ministerie moeten gaan. Deze inkomsten zijn belangrijk voor de dagelijkse werking van justitie en politie. Momenteel wordt het geld verdeeld waarbij Juspol 40% ontvangt en andere ministeries en het Openbaar Ministerie ook hun delen krijgen. Parlementsleden, zoals Putini Atompai, hebben kritiek op deze wijziging en benadrukken dat het Korps Politie Suriname afhankelijk is van zijn aandeel in de boetegelden voor zijn operaties. Het bedrijf Geneesmiddelenvoorziening Suriname, BGVS, heeft een rapport gepresenteerd aan minister André Muzikaba over een verlies van ongeveer 1,3 miljoen Amerikaanse dollar aan vervallen medicamenten. BGVS-directeur Quincy Joe Mai bespreekt deze situatie en de stappen die zijn genomen om herhaling te voorkomen. De vervallen medicamenten zijn eerder aangekocht, maar zijn nu over de vervaldatum. Door beperkte opslagcapaciteit zijn deze medicijnen verhuisd naar een grotere loods. BGVS is in gesprek met ziekenhuizen om de medicijnen op een wettelijke manier te vernietigen, wat kostbaar is. UMAI werkt ook aan bredere hervormingen om de bedrijfsvoering te verbeteren en de beschikbaarheid van geneesmiddelen te vergroten, die nu is gestegen naar 21%. Het Hof van Justitie in Suriname heeft op 16 februari 2026 uitspraak gedaan in de strafzaak tegen voormalig vicepresident Ashwin Adhin. Het Openbaar Ministerie werd niet ontvankelijk verklaard omdat het verbod van willekeur had geschonden. Adhin ontvangt $403.000 Surinaamse dollar voor onrechtmatige detentie, proceskosten en materiële schade. Schadevergoeding voor immateriële schade moet in een aparte civiele procedure worden beslist. Adhin werd op 16 november 2020 gearresteerd, maar de rechter oordeelde later dat dit onrechtmatig was. De zaak, die begon met zijn arrestatie, heeft gevolgen voor de rechtspositie van politieke ambtsdragers in Suriname.